toevallig het programma van L1 Ja. onderweg. Ja. Ja. En die zogen allemaal die leuke dingetjes hier in de tuin stonden. Ja, maar die bums zijn er ingevallen. Die gaat wel binnen en alles. Nee, maar ik bedoel al dit soort dingetjes en zo. Oh ja. Want ik had 3 bum Ja. en er hing van alles aan. En Oh. dat heb ik nu allemaal in een kist liggen. Dus je kunt in de kist kijken, maar dat zijn allemaal klein dingetjes. Hè. En die bum die worden rot en die worden geverfd. Ja. En die hebben zich neergelaten. En wie heeft dat allemaal gedaan? Wie heeft dat allemaal Ik. gemaakt? Zelf. Ziet gij de creatieveling? Ja. Maar dat is toch jarenlang werk, wat je allemaal... Ja, maar ik doe dat nogal lang. Ja? Ja. Mogen we ook dan kunstenaar noemen? Oh, dat Wie is een noemt goed je het? woord, hè. Wie noemt je het zelf? Kunstenaar is iemand die zo'n rokken nog niet. Ja, Echt waar? dat is een noem je kunstenaar. En want ik zoek allemaal andere namen nog op het bordje staan. Met wie woont je allemaal? Ja, dat is voor mijn kinderen. Want ik zoek... Ja, goed. Hallo! Kijk, ja. Dat is... Kom hier, Camille! Oeh! Camille! Ja. Ga er maar achteraan. Camille heeft de vrijheid geroken. Ja, Kijk, dat is mijn man. dat is er nog nooit En dan ben ik. En dat is de oudste dochter. En dan komt Igor. En dan komt Victor. Victor is de enige die kort bij woont. De enigste die erbij woont. Ja, die woont een keer een keer. Eén keer hier een keer. En Tatjana en Igor dan? Hey, jezus. Tatjana woont Kijk op. in Antwerpen. Die is ook creatief. Die is kunstschilder. Kunstschilder. Ja. En Igor, hoe woont En hij? Igor die woont in... wacht even. Oosterhout, achter Nijmegen. Hij is nu met Nijmegen. Ja. Dus dat is een beetje goed de buurt. hè. Maar dan ziet je het 2 van de 3 kindjes niet zo, Niet zo druk. druk. Nee. Toevallig zijn niet zo zolder. Tenminste de dochter. Ja. Maar nou zei je, dat grij wat in die 3 buimen heeft gehangen, dat heb je nog binnen in dozen staan. Nee, in de kat, boeten, misschien moet ik allemaal nog zuiver maken. Ja, je kunt kijken. Ja, Geer. Ja, kom Oh, is je beneden nog... Ja, kom. Dat is ook een stuk, hè, voor u. Hier, voilà. Het roze. Hang je op. Oh, dit is... Och, wat leuk. Dit is eigenlijk de deurbel. Ik loop al, ja. Leuk, hè? Enig. Ook zelf gemaakt? Nee. Nee? Kom. Oh. Hé, naar binnen. Go. Kom vriendje. Ja, kom. Ja, leuk. Er Allee. is bezoek. Ja, leuk. Kom, anders ga je in de bench, stop. Ja. Blijf maar even erin zitten, dat is heel leuk. Zul je er ook zo over denken? Oh, kom maar naar binnen. Zal ik de deur doen? Dat doen. Let maar doen. Ja, dit kan toch? Oh, keeper is al weer. Oh, dat is binnen, hè. Dus het hele uur ligt de sokken op tafel. Oh, dat maakt niet zoet. Oh, dat heb ik nog gemaakt. Die krabben allemaal. Van boven tot onder. En die komt zo uit de kelder. En dan zie ik dat dit gewassen is. En dat ligt hij door de deur, hè. Door de deur. Tegen de tocht. Ja. Maar het is niet zo van ik blijf liggen. En... Mijn hemel. Ja. En daaronder staat de frommes, dat heb ik ook gemaakt. Ah. En dit is eigenlijk, ja, boet hengt het vast. Een ganssloer van boven tot onder bijna. En daar had ik die over, ik denk van... En waarom had de mevrouw in dit geval geen gezicht? Nee, daar had ik geen zin in. Oh, daar had je geen zin Nee, in. want een gezicht, dat is... daar moest het opmaken en daarna zoest het chagrijnig goed. En dan moest ze zoveel gezichten maken. Hè? Je dacht van, dat lood ik gewoon weg. Ja. Kom eens jij. Zullen we dat straks opruimen, hè? Dat is de beret van mijn man. Zo, mag die het even op. Waar gaan we nou weer? Zeg maar goed geweld. Ja, het is... Kom gewoon naar de kamer. Oké, het is... ik doe dat naar raam, maar het is een deur. De kamer. De kamer, alles wat er staat heb ik gemaakt.
Is niks wat ik gekocht of gekregen heb. Oeh, zo. En met welk materiaal werk je nou het liefste? Met de beitel en de steen. Echt, het kappen? Ja, weet je. Wanneer is je ermee begonnen? Ik had nog een oud tand. En die wat doet. En die kost kokerkieken, hè. Dus die kost bijna niks in. En toen zag ze me altijd van, ik doe me dan een school. Ik zie het zo de mythe. Ja, dan wil ik al werken voor haar. En ik had mijn spullen niet af. Hè. Maar dit is gauw wat die deed. Hè. En dat ken ik niet, hè. Kapwerk. Maar je hebt toch zeker wel eens geëxposeerd? Ja, dik genoeg, ook wel verkocht. Ik wou net zeggen, want dit is toch wel prachtig werk wat je Ja. maakt. En die krallen, hè, die Ja. voor bij de deur hangen, hè, die lange slierten, hè. Heb ik op stuk voor stuk gemaakt. En stuk voor stuk in de oven gelegd. Maar dat zien er misschien wel duizend of Ik heb zo, ze hè. niet gesteld, nee. En die gewoon één voor één in de oven. Ja, ja, anders plakken dan heen, hè. Wat een werk. Ja, geduld, hè. Geduld. Ja, geduld is een schone zaak. Ja, dat is zo. Zien En dat, nee, dat zien dat de kleindochters? kleindochter. Oh. En dat is de kleinzoon. Die hebben ze gevraagd voor, dat is de dochter. En de maan. Die wonen in Antwerpen. En die hebben ze gevraagd voor model te stonden. Nee. Hier. Echt hoor. Echt. Het is echt. Ja, chic. En wat daar stellen zo. En hij was gisteren nog aan het boeden. Dat is het speciaal. Dat heb ik heel lang laten staan. En die heet uiteindelijk Jules Sade. Heet dat in haar oven gebakken. En dat is dan onder het touw. En er zit glazuur in onder. En dat is een hol piepen. Ja. Maar ik vind het apart. En nu heb ik het gisteren met boenwas ingesmeerd. Tot het gaat glanzen, hè. Is wel apart dat het glazuur alleen Ja, het zijn knikkers, hè, die Onder- laat ik vallen. voordat het de oven ingaat. Ja, dat smelt. Moet je het eraan komen? Ja. Want dan ken ik dat namelijk. Voorzichtig, aan Rudy. hè? Ja, ik zal het heel voorzichtig. Kijk Rudy, want dan kan zich dat zien dat het glazuur. En dat zien dus eigenlijk gesmolten knikkers. Ja. We kunnen ook stukjes glaas gebruiken, hè. Wat grappig. En waarom. Nog eens. Nog eens jong. En waarom zien de piepen, waarom zien die hol van binnen? Om die knikkers er doorheen te groeien. Ja, en er zitten nog een wietbuisjes in, hè. Die knikkers, zeker, die hol. Nee. Die buizen. Die buizen. Daar zitten 2 buizen in. Ja, die heb ik gewoon gelaten. Voor wat? Ik denk, dan rolt ze de knikkers erdoor, maar dat kost of toe. Niet alles hoeft ook een betekenis te hebben altijd. hè? Nee. Ja, eens kijken wat hij allemaal zegt. Dat is albas, heb ik ook gemaakt. Maar dat is zo schips. Het is heel taai spul. Maar dat kap ze in principe ook met de bijtel. Met de hamer. Schoren, ja, maar dan een fijne hamer. Hè. Dat kun je niet met zo'n dikke... En een sla kapot. Waar is nou eigenlijk ook atelier? Dat was op zolder. En nu kan ik in de garage laten kijken, want daar heeft mijn man deze week opgeruimd. Oh, dus dat is toonbaar. Dat is heel toonbaar, ja. Ja, ik wist of je kwam. Oh ja. En dat? Hoe dan? Dat had ik al, Is dat ook aardewerk? ja, dat is klei, hè, gebakken klei. Dat is dingen, terracotta klei, witte en zwarte. En dat had ik al, ik weet niet hoe lang in de garage staan. En toen denk ik, wacht eens even. Ik ga nog van witte klei een tablet maken en zwart. Dus dit is vrij recent. Ja, Het is wel erg, het is mooi geworden. ja, dat is mooi. Is het de bedoeling dat we in die figuurtjes iets... Oh, dat moet je zelf weten. Is dat een beetje hetzelfde als die tests die ze wel eens doen met mensen? Dat ze inktvlekken moeten bekijken en dan Oh, van ja. haal er maar wat uit. Ja, zo kun je het bekijken.
Wat zeggen de lui van? Halen mensen door de raarste dingen uit? Nee. Of valt het mij? Ik vind het eilanden. Eilanden. Eilandjes. Eiland, ja, vooral. Ja, Het hoeft niet voor mij goed. En ze vragen nog, wat is dat wat je gemaakt hebt? Ik zeg, ja, je is het vurig, hè? Ik geef niet alles in een titel. Wie is een bal, die zeg ik, In Antwerpen. in Antwerpen. En een titel. En een titel, ja. Wat vindt meneer ervan? Wat vindt jij Ja, ik ervan? ben de assistent, hè. Oh, de assistent. Ja, ja. Maar ziet ook liefhebber. Oh jawel. Ja, tuurlijk, dat moet wel, hè. Want die hokjes, of dat hout wat eromheen zit, dat is dan mijn werk, hè. Ja, Het en ophangen. wie en sokkels die maken. pimpzaals en dat allemaal. Ah, kijk. Dus eigenlijk ziet je een beetje een Ja. Ja. Zij meer als ik. Duo. een duo. Een creatief duo. Kun het wel eens voor Ja. dat mensen aanbellen, net zoals wij hebben gedaan? Nee. Niet? Jawel, zomers als de wandelaars zijn hier. Oh, die lopen allemaal boven. Ja. Maar die kunnen ze de kop zo. Tot voor kort hadden we 3 bomen daar staan, vol met keramiek Mevrouw hangen. vertelde het. Ah, zo. Ja. Maar die waren rot en die zijn, de restanten moet ik dadelijk wegbrengen. Mijn zoon er tegenop klimmen. En dan ging de boom zo. En dan ging je de ladder aan de andere kant zetten. En dan klom er aan deze kant. En dan ging de boom zo. Dan hebben ze hem omgezegd. Maar je hebt daar boeten nog een stuk stoel, hè. En dan heeft er weer het anders opgezet. Boet is dit, dat je kunt je door de venster kunt je daar kijken. En dan gaan we een trap in maken. 2 trappen tegenaan. En als de kinderen dan komen, dan kunnen ze klimmen ze op de trappen. Kunnen we dat vanuit de woonkamerraam zien? Ja. Ik denk het wel, hè. Ja. Oh ja, ja. Die daarachter staat is eigenlijk, maar die daarvoor staat is een van die bomen geweest wat omhoog stond en hier opzij. Je kunt het niet zien, hè. Ja, nu wel. Moet je aan deze kant staan. Het is, één ding valt me, het belangrijkste wat me opvalt in oogwerk is, het is enorm gevarieerd. Ja. Het is niet zo dat je een bepaalde stijl hebt. Nee. Wat me invalt, doe ik. En dat is de ene keer zo en de andere keer zo. Ik vind die figuurtjes die er zo opeengepakt. Proces. Ja. Ja, ik vind het zo Kijk, en dat, leuk. jongen, dat hebben we hier in het klein gemaakt. Volgens mij gaan ze hem nou net in beeld of niet? Ja, geweldig leuk.